Na de lockdown wie de bowlingbaan in Dokkum uit te schroeven dat zij weer riepen konen. De boekingen roenen als het sliek jaagt. Maar toen kwam de check van de QR-code. In elke familie, club of vereniging of personeelsvereniging, er zit wel 2, 3 of jou bij die net gevaccineerd zijn en dus geen QR-code hebben. Dus ja, dan wordt het ongeveer van, ja, als die zalen er net in mooien bij hem, dan, en dat mooi dus, als horecabedrijf mooi is er net in zitten, dan zeg ik gewoon van, ja, nou maar goed, dan komen wij net. Dat is een grote klap voor het bedrijf. Het draait nog maar een kwart van de omzet. Ook de bowlingcompetitie had eronder te leien. Van de 8 teams binnen er nog 4 voor. Dus als dan een team had van 3 waar geen QR-code had, dan is het team niet meer compleet. Dus dan komt het hele team niet meer. We spelen nooit met 8 man en dan ga je teams in team en dan is de hele baan bezet. En nu is het maar heel bezet. Dus dat is net leuk. En je moet vaak het zien waar. Dus de competitie is op zich ook minder. Voor Woutman is de wille er al. Ik vind er helemaal niks van om. Niks van om. We zitten wel saai, dus we gaan wel wat meemaken, bankencrisis en die andere dingen aan. En dan moesten we 4 saai volgaars in om, want we waren een beetje de koper op te krijgen. Maar daar heb ik nog geen zin meer om.